mogen wij een preutje komen maken? Ja, maar waarover? Nou, wat is het trefpunt? Wat is het trefpunt? Ja, wat gebeurt er bij het trefpunt? Het is een handboogvereniging. Een handboogvereniging. Ja? Kijk. Nou, wij maken een programma, kijk, dat heet Onderweg. Oké, ja. Van L1. Kent u het? Ik heb het wel eens gezien, maar ik heb er nooit echt naar gekeken. Oké. Wij zijn niet zo'n L1-kijkers, maar... Nee, dat geeft niet. nee, maar... Maar wat wij doen is à l'improvies door de provincie rijden. Ja? En als we ergens iets zien waarvan we denken van, nou, er zou misschien wel eens een leuk verhaal in zitten. Dan gaan we met mensen in gesprek. Doen we al 10 jaar. Oké. En dat gaat over Limburg en Limburgers in de breedste zin van het woord. Oké. En aangezien jullie een handboogvereniging zijn, leek het ons leuk om eens even een kijkje te komen nemen en een praatje te maken. Oké. Ja, we zijn op het moment zelf niet aan het schieten, maar we zijn nu op het moment zijn we in de bossen een parcours aan het opbouwen. Voor komend weekend een veldwedstrijd. We hebben een keer gehad jaren geleden. Kwamen we in Arsen mensen tegen en die hadden ook zo'n parcours in het bos uitgezet. Ja, maar dat is een 3D-club. Die schieten met beesten. Wij schieten echt op blazoenen en op, gewoon op ja, zeg maar doelen. Maar niet op 3D-beesten. Dat weet ik eigenlijk niet meer of ze op beesten schoten. Ja, in Assen zit maar één club, dat is Nimrod. En die doen alleen maar 3D. Dus jullie kennen elkaar allemaal in die wereld? Nou, ik ken er niet zo heel veel van, maar ik weet dat ze dat doen. Oké. Nee. Maar u zegt, mag ik je zeggen trouwens? Ja. Je zegt van we zijn een parcours aan het uitzetten Ja? in het bos. Ja. Maar dat is niet hier. Nee, dat is hier net om de hoek. Maar ja, we zitten nu op het moment, gaan we eten, maar over een uurtje gaan we weer verder. Oh kijk. Smakelijk alvast. Nee. Ja. Maar, ja, je mogen best meelopen als we daarmee bezig zijn. maar dan is de spontaniteit eraf. Oh, oké. Maar zouden we binnen mogen kijken? Ja, voor mij wel. Met u. Wat is uw functie bij de vereniging? Ik ben de voorzitter. Nou, kijk nou toch. Hi, ik ben Bas. Ja, ik ben Evert. Evert. Ja. Naar u. Ja? Smakelijk. Ik kan het dadelijk wel weg, joh. Nou, we zien net op Piet. Ja, inderdaad. Ik denk er nog wel wat vrienden over liggen. Ja, nou, ik huur dat je een parcoursroute aan het zetten ziet vandaag. Ja. En we kwamen toevallig net Evert, de voorzitter, tegen. Achterpakken, aan de zijkant. Die ons toch al iets over verteld heeft. Je ziet allemaal actieve leden. Ja. Ja. Oké. Ja, actief joh, en vooral vandaag ben jij. Ja, dat werkt ja. Eet vooral, hè? Dan, nee, want we zijn zo weer weg, Evert. Hoe ben jij begonnen met sport? Hoe ik met de sport begonnen ben? Ik ben begonnen door mijn zoon. Mijn zoon, daar kon ik niks mee met voetbal, met judo niet en dat soort dingen. En die kwam op een gegeven moment zelf aanzetten van... ja, ik wil handbal gaan schieten en zodoende ben ik hier terechtgekomen. Ja. En uiteindelijk is de boog ook aan mij zelf blijven hangen. Maar je zegt, ik kon niks met mijn zoon, ja, voor wat betreft die reguliere sporten? Ja, nee, ja, judo er stond een beetje als een zoutzak bij te kijken, zullen we zeggen. Ja. En voetballen, ja, een teamsport ja, was het hem ook niet. En uiteindelijk kwam die... ja, zelf met handbalschieten aanzetten. Van, dat lijkt me wel leuk, pap. Dat heb ik op televisie gezien. En toen ben ik eens gaan zoeken. En uiteindelijk ben ik hier gekomen. Hoe lang is dat geleden dat jouw zoon besmet werd met het handboogvirus? Volgens mij een jaar of 13, 14 geleden. Wow. Ja, en hij schiet nog steeds? Hij schiet nog steeds, ja. Okay. En dan wil je zelf er wat meer van weten. En dan ga je het zelf ook proberen. En uiteindelijk blijf je dan... ja, blijft het ook aan jezelf plakken. En ineens ben je dan voorzitter van de vereniging? Nou, niet ineens, maar wel gauw genoeg in het bestuur en uiteindelijk ja, voorzitter. Oké. Nu vertelde je net even iets over die andere vereniging die dan op 3D-doelen schiet. Hoe gaat dat in een nutshell in zijn werk op het parcours wat jullie uitzetten? Want het is een wedstrijd, hè? Ja, het is een wedstrijd.
Nou, wij zetten 24 doelen weg in het bos. En die zijn allemaal onbekende afstand. Maar tussen, voor bepaalde mensen die zonder vizier schieten tussen de 5 en de 45 meter. Oké. En voor de mensen die met vizier schieten is het tussen de 10 en de 55 meter. Maar wacht eens even. Een handboog met een vizier heb ik nog nooit gezien. Dat bestaat? Ja, dat bestaat. Ik moet heel even kijken. Ja, be my guest. Ga voor en ik volg wel. Goh, Even kijken. goed. Ja, dit is wel een hele eenvoudige boog. Maar zoals je ziet, er zit hier een klein viziertje op. Ja? Red ze dat met het lichtmatch? Ja? Ja? Ja. Oké. Er zit een heel klein viziertje op en normaal zitten er ook nog wel zeg maar, stabilisators en dat soort dingen op. Ja, die heb ik nu eventjes niet op voor. Ja, zijn dat contra-gewichtjes en zo? Nee, dat zijn weer een ander soort boog. Oké. Maar die vallen in dezelfde klas als deze. Maar zijn dat die dingen die je hier opschroeft en zo? Ja, nee, dat zijn echt hele andere bogen. Maar even Ja. het vizier, waar moet je dan door kijken op een gegeven moment? Hier door dit dingetje. Ah, oké. En zeg maar, als je hem lager zet, dan gaat je boog eigenlijk meer omhoog en dan schiet je dus verder weg. En, Ja, want hij moet eerst dit doen Ja. en dan dalen weer voor het doel. Ja, exact. Is dat nou ook, dus dat is ook een beetje vingerspitsengevoel wat je moet hebben. Als een doel zich bijvoorbeeld op, nou, tot hoe ver gaat dat? Deze 55 meter Oké. met deze bogen. Ja, we hebben natuurlijk ook nog, zeg maar, gewoon de houten bogen. Ja. Ja. Dat is zoiets. Eventjes eruit halen. Waar schiet jij het liefste mee? Ik schiet met vizier en stabilisators. Oké. Kijken of dit er allemaal een beetje uitkomt. Oh ja. Kijk, maar deze die schieten dan zeg maar tussen de 5 en de 45 meter. Maar die richten echt zeg maar over de pijlen heen en die kijken, dat is veel meer vingerspitsengevoel dan ja, wat wij doen. Moet je rekening houden ook met de wind? Een beetje wel. Beetje. De meeste pijlen, vroeger veel meer als nu. Tegenwoordig hebben we even kijken. Van dit soort pijlen, die zijn van carbon. Die zijn dunner als, die zijn minder windgevoelig. Ja. En vroeger hadden we echt van die hele dikke pijlen. Van aluminium. Ja, die heb ik hier nou even niet liggen. Maar dat is logisch. Maar die zijn meer veel body, dus ja. ook windgevoeliger. Ja, die zijn veel meer windgevoelig. Ja, en ja, het is allemaal een beetje, als het regent, dan moet je ook rekening mee houden. Dus, maar dat is, Hierachter is de... ja, dan mag je ook best filmen van Ja, mij. mag dat? Ja, van mij wel. Ik ben... We hebben dit even gedaan. Zo. We hebben dat gedaan voor de winter om wat energie te besparen. Ah, dit is een... verdomme een mooie locatie. Hoeveel leden hebben jullie? Nu op het moment rond de 30. We hebben met de corona wat moeten inboeten op onze leden, maar het begint nu langzamerhand weer een beetje op te lopen. Maar het is een locatie waar je blij mee kunt zijn, toch? Oh ja, absoluut. Het is ja, ons eigen gebouw en wij zijn daar heel blij mee. Eigen gebouw. Zelf gebouwd ook, ooit? Dit is ooit zelf gebouwd door de leden, maar toen was ik er nog niet bij. Nee, 1970 zie ik. Dus, Ja, maar toen schoten ze nog gewoon vanuit een café. Of achter in een achterzaaltje van een café naar buiten toe. En dit is volgens mij rond 1980 of zo gebouwd. Ik weet het niet helemaal zeker. Wat is dit, 20 meter of zo? Vanaf hier is 18 meter. 18 meter. En we schieten hier binnen 18 meter en 25 meter, dat staat bij de witte lijn. Maar dan moet het gordijn aan de kant. En de wedstrijd is, wanneer? Komend weekend. Komend weekend.
zaterdag en zondag? Of? Zaterdag en zondag. Zondag vanaf 10 uur. En, zondag vanaf 9 uur en zaterdag vanaf 10 uur. En hoeveel mensen gaan er meedoen? Rond de 120 mensen per dag. In verschillende klassen In natuurlijk. verschillende klassen. In verschillende leeftijden, verschillende boogklassen. En, ja, het is altijd weer een hele uitdaging om dat voor elkaar te krijgen. Wie is er beter, Evert? Jij of je zoon? Mijn zoon schiet berbo en dat is dus met een kale boog. En die doet het op mijn best goed. Maar qua punten ben ik nog net iets beter. Maar ga je voor de prijzen zelf? Nee. Komend weekend? Nee? Nee, ik sowieso komend weekend niet. Komend weekend, ik ben de organisator. Ja. En ik weet alle afstanden, weet ik. Dus dat is sowieso niet eerlijk. Maar ja. Gaaf hoor. Maar mijn zoon die helpt niet mee, zeg maar, maar die schiet komend weekend wel mee. Ja. Dus die zal komend weekend meer punten halen als mij. Hey, dankjewel.